Hey jongens, welkom terug bij Renato's Fitness. En ik heb hier een uitgebreide vraag van Jan Pieter. Hey Renato, nadat ik getraind heb probeer ik veel eiwitten in te nemen om geen spieren te verbranden. En juist om aan te maken, maar ik probeer ook af te vallen. Dus ik train zo hard en dan eet ik zoveel eiwitten, carbs, etc. Schiet dus niet echt op met dat afvallen en massa aanmaken. En wanneer kan je zien of het gelukt is dat je sterker bent geworden? En is spierpijn na training goed of juist slecht? Kan je hierover een filmpje maken of gewoon antwoorden alsjeblieft? Jan Pieter. Dat is een heel uitgebreid mailtje met misschien wel 5 vragen. Dus, we beginnen bij het eerste. Spieren aanmaken en afvallen. Nou, die vraag krijg ik dus al veel. Nogmaals, spieren aanmaken en afvallen. In principe is het een proces wat synchroon loopt. Hè? Dus eigenlijk wat bij elkaar hoort. Alleen door wat fitnesscentra en fitnesssportscholen ons in het hoofd proberen te brengen, is dat twee verschillende dingen zijn. Massa aanmaken, spiermassa en vet verliezen, vet verbranden. Maar eigenlijk doet het lichaam allebei die dingen tegelijk. Goed, dit is niet het antwoord wat je zoekt. Mijn advies is, focus je eerst gewoon op één ding. Het is net zoiets als twee dingen tegelijk willen leren. Focus je eerst op massa maken en ga daarna proberen het vet kwijt te raken. Dat noemen ze katten, dus afvallen of vet verbranden. Dus wil je echt massa maken, ga dan eerst voor die massa en ga daarna meer droog trainen. Het kan wel allebei. Wat je met CrossFit doen is in principe allebei tegelijk. Maar het is een specifiek trainingsprogramma, mechanisme, whatever. Wat je daarvoor moet volgen. En in principe is jouw lichaam er ook voor gebouwd. Hè? Jouw lichaam is niet gebouwd om of massa aan te maken, of vet te verbranden, of om op uithoudingsvermogen te trainen en op brute kracht. Jouw lichaam is gewoon het lichaam. Het meest geavanceerde, meest geweldige instrument dat je ooit zult bezitten. Denk er eens goed over na. Bestaat er een apparaat wat als het zich verwondt of beschadigt zichzelf herstelt? Dat gebeurt in principe als jij je snijdt. Je lichaam maakt dan als het ware iets aan waardoor het gewoon dicht gaat. Geweldig toch? Anyway, dus probeer daar gewoon aan te denken dat je lichaam is echt gemaakt om al die dingen tegelijk te doen. Tegenwoordig denkt iedereen dat je één ding moet doen en dan het andere. En inderdaad, doe je fitness, bodybuilding, dan ga je eerst richten op één ding, dan op het andere. Maar in principe, als je gewoon doet waar je lichaam voor gemaakt is, hè, bewegen, duwen, tillen, trekken, springen, gooien, dan komt het allemaal goed. Maar doe het maar eens. Dat is de clue. Dus ja, het kan, maar het is moeilijk. Dus mijn advies is, focus je maar op één ding. Als je deze trainingsfilosofie aanhoudt, dus één ding tegelijk, focus dan op. Zou ik doen op massa maken en daarna op katten, op droog trainen, vet verliezen. Dat is ook wat bodybuilders over het algemeen doen. Daarom zijn veel professionele bodybuilders in bijvoorbeeld het off-season zien ze er dik en vatsig uit. En daarna in competitietijd zien ze weer geweldig uit. Wanneer kan je zien of het gelukt dat je sterker bent geworden? Nou, zo simpel. Meten is weten. Dus meet wat je tilt. En als je de volgende keer weer doet, meet dan wat je tilt. Dan bedoel ik, registreer het. Schrijf het bij in een boekje. Hou het bij in een app. Whatever. En probeer te gaan voor die one rep max. Dus wat kun je maximaal tillen? 1 keer. Dus one rep max voor deadlift. One rep max voor bench press. One rep max is eigenlijk gewoon 1 herhaling die je kunt doen zonder hulp. En als je dan bij spreken aan iedere kant een halve kilo bij doet en je kunt er niet meer maken, nou, dan is die 1 rep max dus de laatste die je alleen hebt kunnen voltooien. One rep max, ontzettend belangrijk. Gebruik bij een CrossFit en bijvoorbeeld de powerliften, ontzettend veel. Anders weet je eigenlijk niks en doe je maar iets. Dus, hoe kun je in de sterker bent geworden? Ja, gewoon meten, bijhouden. Meten is weten. Gewoon heel belangrijk. Niet alleen bij kracht, maar ook snelheid. Ja, 100 meter sprint, 50 meter sprint. Hoe hoog kun je springen? Hè? Elevation, hoe hoog kun je springen? Ja. Het lijkt zoiets van, ja, Renato, is het interessant? Ja, dat is ontzettend interessant. Die plyometrics, gewoon sprongkracht, is gewoon ja, super interessant om te meten, om te weten hoe hoog kun je springen. Hoe ver kun je springen? Lateraal, hoe kun je naar de zijkant? Anyway, genoeg. Maar meten is weten, dus meten, opschrijven, vergelijken.
Zo kun je progressie meten, anders doe je maar wat. Is mijn advies, mijn vriendelijke advies. Is spierpijn na de training goed of juist slecht? Krijg ik ook best wel veel vragen over. Ja, is spierpijn na de training goed of slecht? Kan goed zijn, kan slecht zijn. Maar er is een misverstand dat je na de training spierpijn moet voelen, want dan is het goed. Dan heeft er helemaal niks mee te maken. Dus soms kun je spierpijn voelen, soms kun je spierpijn niet voelen. Het is niet goed of slecht. Op het moment dat het slecht is, dan heb je een blessure. Dus dat je echt pijn hebt, die ook langer aanblijft en die zorgt dat je bijvoorbeeld minder goed kunt bewegen. Maar gewoon spierpijn, ja. Spierpijn is er ook weer in verschillende vormen. Dus zo vragen die zijn zo moeilijk te beantwoorden. Maar heb je bijvoorbeeld borst getraind, heel zwaar borst getraind en goed getraind, ja, dan zijn die borstspieren zijn gewoon op. En door rust en goede voeding kunnen die zich weer herbouwen. Ik weet nog in mijn echte bodybuilding dagen, als ik en mijn maat Johan benen trainde, ja, die waren helemaal kapot. En dan ging ik daarna op de bank zitten, tv kijken met mijn toenmalige vriendin, nu mijn vrouw. En dan wou ik daarna de bank afkomen. Ja, ik kon niet meer, mijn benen, de quadriceps, de bovenkant van mijn benen, de voorkant zeg maar, die waren gewoon zo op. Ik kon gewoon niet meer gaan staan. Die spieren zijn gewoon kapot. Dus dan moest ik zijwaarts de bank afschuiven en dan met aan de muur vasthouden en dan strompelend naar de keuken om iets te drinken te gaan halen. Ja, dat spierpijn, ja, dat is natuurlijk helemaal kapot. Dat het echt goed is om dat elke keer te doen, is iets anders. Maar spierpijn in dat geval, hè, dat je spier dus op is, dat je hem kapot hebt gemaakt, is in principe de bedoeling, want daarna ga je hem herbouwen met een beetje extra. En zo win je dus aan spiermassa. Dat is massabouw, het principe van massabouw. Dus is spierpijn na training goed of slecht? Ja, dat is moeilijk te beantwoorden, zoals ik net dus al aangeef. Dat hangt er gewoon maar vanaf. Maar je moet gewoon voor zorgen dat je, dat moet je zelf voelen. Hè? Het is niet goed, het is niet slecht. En het is ook niet zo dat je spierpijn moet voelen om het een goede training te zijn geweest. Zoals ik zei, was niet echt een goede zin, maar je snapt wat ik bedoel. Dus ja, Jan-Pieter, zijn het kort een aantal vragen die je hebt gesteld en die ik dus bij deze heb beantwoord. Ja, dus eigenlijk is mijn advies, denk er niet zoveel over na. Belangrijk is, meten is weten. Dus even het verhaal wat ik eigenlijk net heb verteld, is daar gewoon het allerbelangrijkste. Te veel mensen doen maar wat. Die pakken wat schema's hier, wat schema's daar en die doen maar wat. En die, ja, ik weet ongeveer, ik heb zoveel gedaan, zoveel herhalingen. Maar goed, 12 herhalingen met 40 kilo of 6 herhalingen met 80 kilo. Is heel moeilijk om daar progressie in te meten. Dus zorg dat je je one rep max vaststelt. One rep max is one in alles. Alles wat je doet, kun je een one rep max of een maximale power output kun je ergens van meten. Hou het bij en kijk wat er progressie in zit. Zeg jij van, ja Renato, dat interesseert mij helemaal geen bal, want ik wil gewoon trainen om breder te worden, om dikke spiermassa, spierbundels te bouwen. Ja, dan heb je dat misschien niet nodig. Ik vind wel, maar goed, mijn filosofie in training is ook anders. Hè? Dikke, zachte spieren die veel volume hebben, maar verder geen kracht. Goed, ik ben er niet geïnteresseerd. Vind jij dat gaaf? Dan heb je dat dus niet zo nodig en moet je eens gewoon trainen, ja, om gewicht bij te komen en om in de spiegel te kijken. Maar ja, alleen dat al is geweldig abstract en bijna ongrijpbaar. Dus ik zelf vind het interessant om die prestaties te meten. Maar anyway, ieder zijn eigen ding. Sferenatus Fitness, Jan-Pieter, grote vraag, groot antwoord. Train ze.